Van de morgen kwamen de 21 Tuvaluanen aan met de trein in Heerenveen. Daarna moesten ze met het Iepenbier vervier naar haar hotel. Ze hebben er dan al een hele reis op zitten. We left our home country on Saturday last week in the afternoon. We traveled by boat from Tuvalu to Fiji. And then we spent a few nights in Fiji. And then we departed Fiji on Thursday, transiting through Hong Kong. And then another 12 hours flight from Hong Kong down here to Amsterdam. Tuvalu bestaat uit 8 eilanden die het bot aangelegen liggen. Dit trainingskamp is een groot avontuur voor de mannen. In de 3 maanden dat ze hier binnen krijgen de spelers en keepers allerhande trainingen. Ook zullen ze in het land spelen. Als eerste het zijn VV Nije scoort. Dat komt die. I want to learn some more technique for soccer. That's why. I want to learn more how to play soccer. Het doel van het trainingskamp is dat Tuvalu volwaardig lid wordt van het Groot Voetbalbond FIFA. Paul Driesen zet hem daar al 4 jaar lang verin. Jelle waard Foppe de Haan al strikt als boomscout. Nou, we zijn aardig op weg. Er zijn al een aantal eisen vervuld. We willen eigenlijk vooral met het bezoek ook laten zien naar de FIFA dat we de ontwikkeling van het voetbal heel serieus nemen. En dat is iets wat de FIFA echt mag zien. Dus dat is iets waar we heel veel aandacht voor hebben door professionele begeleiding. En dat we die voetbalontwikkeling op deze manier benaderen. Takom Snijn gaat de selectie op bezoek bij de wedstrijd SC Heerenveen Heracles Almelo. En ze zullen daar in het Skoft optreden. Want de mannen kunnen volle meer als alleen een voetbalje. De Tuvaluanen zullen de komende weken ook in de kunde komen met de Friese cultuur. Ze zullen reetrieden, vierleppen en meidwaan onder gondelveert in Oude Boon.